wij hebben iets gemeen met elkaar, wat de meesten niet hebben, en dat is gewoon de tattoo. En ja, traditioneel Indonesische tattoo met Molukse elementen erin. En hoezo heb je gekozen voor die tattoo en hoe ben je daarbij terechtgekomen uiteindelijk? Mijn hele verhaal op mijn tattoos is gewoon om het gewoon over te brengen. En het is nou heel modern, de tattoos. Maar dat jullie, vooral de kinderen van mijzelf, of mijn familieleden, de jongeren, dat die gaan vragen van wat betekent dat nou, waarom hebt u dat? En dan kan ik mijn verhaal erover vertellen. Moluks zijn is het vooral het gewoon fijn willen hebben. Ja, ja. En dat is iets dat waar klopt. ik het gevoel van heb, dat Molukkers hier gewoon, dat gevoel zijn ze gewoon kwijtgeraakt. Nee, Heel veel Molukkers hebben dat dat gewoon hebben ze niet kwijtgemaakt. gevonden hier. Niet gevonden, ja. Precies. Dat is en ik wat denk ook anders. niet dat ze weten dat dat hetgene is wat ze zoeken. Ik denk dat het ook een hele grote emotionele rol heeft gespeeld. Dat Molukkers zijn echte hechte families onder elkaar, weet je wel. Het was, weet je wel, wij en wij en wij en wij. En dan moet jij weg, noodgedwongen of helemaal niet, of net wat je wilt. En je gaat er naartoe. Denk je, zal je het land missen van mij? Of zal je mij missen als familie? Dus dat heeft toch ook wel een hele grote rol gespeeld. Natuurlijk dat jij een vrije Molukse land wil hebben, Republiek Maluku wilt hebben. Ja, natuurlijk, weet je wel. Maar ik denk dat bij onze ouders toch ook het gemis van een familie. Ja, je gaat in 1950 daar naartoe, weg hier, weet je wel. Je hebt bijna 20 jaar geen contact met elkaar. Ik was wel een van de eerste jongeren ja. die Ja, dat daar bedoel ik. van hier uit Venlo, die daar naartoe ging, ja. Omdat vanwege de identiteitscrisis wat je doorlopen hebt. Ja. Wat ik denk wat iedere Indische en wat iedere Molukkers doorloopt. De enige manier dacht ik om dat te ondermijnen was gewoon daar naartoe te gaan en zoeken nou van wie ben ik nou? Mhm. En dat heb ik dan in 1975 gedaan. Ik was 18 à 19 jaar toen, ja. Daarom adviseer ik ook aan iedereen die Indische roots hebben of Molukse roots hebben. Ga er nou een keer gewoon naartoe, weet je wel. De laatste keer met dat ik daar naartoe ging. Dan heb ik helemaal niet gebeld, heb ik niks gedaan. Dan kom ik binnen en dan komt het vliegtuig om 4 uur 's morgens aan. Dus ik ben om 6 uur ben ik dan in de kampong. En dan zijn ze allemaal net wakker. En dan vloep, sta ik in één keer voor de deur. En dan denken ze, what the fuck, weet je wel. En wil je het leven eigenlijk daar met recht zien, met echt zien, moet je eigenlijk gewoon zo komen. Maar het eerste punt het eerste punt in daar moet wel gewoon dat individuele, die identiteit. Vanuit daar kan je pas kracht pakken, denk ik. Maar misschien moeten we wel een nieuwe kerk gaan vormen dan. Let's go start a cult. Ja, hoe start de cult? Ja, zo. Want dat is wat wij missen, gewoon eenheid. Ja.